Ja. Jullie maken heel veel reclame voor de Elfstedentocht. Oh ja, ja. Wij kwamen naar hier en we hadden nog een schaatsen bij en we wilden hier de 11. Maar jullie liegen tegen de sterren op, want er is hier geen gram ijs te vinden in de buurt. Nee, ik ben helaas in de verkeerde periode. Ja. Oh, daar ligt het aan. Ja, dan ligt het daar hoor. Voor de rest is alles prima. Oh, dus we moeten volgende week terugkomen voor de Volgende ijs. week is voor de het lichte ijs. ijzer. Ja, hoor. Oké, Ja. voilà, dankjewel. Geweldig. Zo. Wer bin ich in der TV? Ja, TV. Aber nicht in Duitse. Duitser? Je bent Duitser? Also, ze spreken Duits? Ja. Ah, oké. Ze komen van Duitsland hier naartoe om iets te leveren? Ich bin jeden Tag hier in Leeuwarden. Oh, ja. Ich bin das 21 Jahre in Holland. Hier in Leeuwarden ist schön. Maar wat ben je aan nou dan? Dan maak je een binnenuntje achter. Een binnentuin? Maar is hem wel even bezig. Ja, maar het wel? Ja. Oh, mooi. Ja. En dit komt er al vol mij. Ja, hier komen nog wat oude tegels komen erin. Voor de barbecueplek. Mooi, dus je kan daar ook een barbecue leren. En wat komt hier nou dan? Hier komt wat. Verlochting. Oh, verlichting, ja. Ja, wat sierspatsjes. Oh ja. Om een beetje sfeer te creëren. Nee, van welk hoveniersbedrijf ben je dan? Dat is van der Weg en Koolthof. Van der Weg en Koolthof. Van een stukje puin naar een prachtige tuin. Geweldig. Can you make a good living out of it? Oh, just about. Yeah. It's quiet during when it's like this. It's very quiet during the week. Yeah. It really changes. On the weekend, it's possible to make like 80. 80 a day, 80 euros No, a but day. only on Saturday. So today maybe I'll make 20, maybe if I'm lucky, maybe 10. So, but there's nobody here. Geweldig. Geweldig. Ah, goeie. Zou je het voor me willen doen? Zou je de vlog af willen kondigen? Het is vlog, de vlag. De vlog, dat is mijn film. Dus dat je zegt van, vond je het leuk? Doe dan een duim omhoog. Ja? Ja. En vond je het nog leuker, dan moet je abonneren. Abonneren. Ja. Ah, ja. Ja. Dus Klinkt goed. Ja? Duim omhoog, abonneren. Ja. Ja, Ja, super. alsjeblieft. Ja, dankjewel. Geweldig.